Hallo, ik ben Dylan. En ik ben Jet. En wij interviewen vandaag Charlotte van Velzen. veel kijkplezier! Nou, leuk dat je in het Little Theater bent. Dankjewel. Ja, vond u het eigenlijk spannend om mee te doen met project Rembrandt? Ja, heel erg eigenlijk. Het was mijn eerste tv-debuut. Dus er komt heel veel op je af. Ook sowieso een wedstrijd en de tv en alles, de grote productie. Dus ja, het was spannender dan ik aanvankelijk had gedacht dat het zou zijn. En wat vindt u van Rembrandt zelf? Ja, het is wel een van de beste kunstenaars die ooit heeft geleefd. Ik vind zijn werk heel mooi en ik snap waarom die na al die jaren nog steeds zo relevant is. Vond u het leuk om tijdens het programma dus ook BN'ers te ontmoeten? Nou, ik heb Paul de Leeuw. Het is niet dat ik per se een grote fan was. Maar het was toch wel leuk om hem opeens van dichtbij te zien. En net zoals Annegien van het nieuws dan... die heb je vaak op tv gezien. Opeens staat ze voor je neus. Dus dat is wel... is wel gek een beetje. Ja. Ja. Wie is uw favoriete artiest in de schilderkunst? Oh, je mag trouwens wel je zeggen hoor. Ja. Ik heb een heleboel favorieten hoor. Ik haal ook veel inspiratie uit van Instagram. Maar ik vind bijvoorbeeld Repin heel goed. Rembrandt is natuurlijk ook een hele goede kunstenaar. Ik hou van alles van een beetje wel meer de klassieke schilders wel. Ik heb niet heel veel met moderne kunst. Al is dat natuurlijk ook wel op zich een heel goede kunststroom. Maar daar kijk ik zelf niet echt naar. Ja. En heb je in de familie ook mensen die creatief zijn? Hij is inmiddels overleden, maar mijn grootvader was kunstenaar. Ook schilderkunst, maar ook, hij maakte ook miniaturen van, vooral met Maurits en zo. En van de, weet ik veel, 17e eeuw, al die legeraanvoersoldaatjes. Het heeft ook in het museum in Vlissingen, heeft hij ook wat tentoonstellingen gehad en zo. Mijn moeder is niet zozeer een kunstenaar, maar wel heel creatief. Mijn vader was drummer, of in ieder geval in een band. Daarnaast had hij gewoon een baan hoor. Maar voor de rest eigenlijk niet per se. Maar dat waren toch wel grote invloeden op mijn kunstavontuur. Ja. Wat is het mooiste kunstwerk dat je ooit hebt gemaakt? Het mooiste kunstwerk? Nou, ik weet niet. Ik heb... Denk ik waar ik het trots op ben zelf. Dat is denk ik, daarmee heb ik ook in het Rijksmuseum gehangen. Dat is zo'n oude, beetje zuur kijkende mevrouw. En ja, misschien heb ik mezelf ingebeeld. Maar voor mijn gevoel is het net een beetje als... ik ga me niet vergelijken met de Mona Lisa hoor. Maar dat die ogen, die blijf je ook een beetje aankijken. Dus dat... ja. Nee, maar daar ben ik wel trots op, denk ik. Ja. En heb je nog andere hobby's? Ik heb nu gewoon mijn werk en daarnaast probeer ik eigenlijk zoveel mogelijk te tekenen. Ik heb vroeger wel veel paard gereden. Series kijken, dat soort dingen. Kan je dat een hobby noemen? Ja, ja dat kan. Maar dat dan. Ja. En vond je het leuk om met die mensen dan ook waar je mee in het programma zat samen te werken? Ik vond het heel leuk, want het schilderen is eigenlijk best wel een eenzaam beroep. Tenminste, of je moet in een collectief of zo, maar ik schilder gewoon lekker thuis in mijn keuken of in mijn woonkamer. Dus het was wel leuk. Het was een hele leuke groep mensen sowieso om het mee samen te doen, dus dat scheelt. En je leert toch van elkaar en ik vond het zeker leuk. Ja. En wanneer bent u begonnen met schilderen? Ik ben begonnen met schilderen. Ik heb wel heel veel getekend, maar ik ben begonnen met schilderen. Toen was ik denk ik 19. Toen was ik gestopt met de PABO en ik wist even niet precies hoe ik verder wilde. En toen ben ik naar de kunstacademie in Eeklo gegaan. Toen heb ik daar een schildercursus gevolgd. En zo is het de liefde ontstaan. Hoe vond u het in het programma om op tijd te schilderen? Ik wist dat het een groot onderdeel was van de wedstrijd. Dus ik heb daar wel mee geoefend. Maar als je daar eenmaal staat, dan is het toch wel extra stressvol. Als je weet dat je maar 1,5 uur hebt voor iets. Dus ik vond het wel lastig. Ik denk dat dat me ook wel een beetje genekt heeft. Je maakt toch andere keuzes door tijdsdruk. En ik ben niet per se perfectionistisch, maar je moet toch wat meer precisie loslaten. Omdat je daar gewoon eigenlijk geen tijd voor hebt. Dus het was een uitdaging.
En ben je familie van Roel van Velzen? Nee, ik heb die vraag vaker gehoord. Ja, hij lijkt wel op mijn oom, maar voor zover ik weet zijn we geen familie. We zien elkaar niet bij familiereunie, of in ieder geval. Dus, En wat vind je van de combinatie tussen werk en schilderen? Nou, omdat ik in de zorg werk en ik heb niet een heel groot contract, heb ik ook wel vaak gewoon of een ochtenddienst en dat ik gewoon lekker de rest van de dag vrij ben, of gewoon 2 of 3 dagen achter elkaar vrij. Dus ik moet zeggen dat ik daar voor mijn gevoel best wel een goede balans in kan vinden. En wat vind je dan het leukste aan daar dan in de zorg werken, zeg maar? Ik vind de zorg is een heel dankbaar beroep. En ook een heel sociaal beroep. Je bent gewoon met mensen, je helpt ze. Zeker in de thuiszorg, zeker nu het lekkerder weer wordt, pak je de fiets en ben je gewoon af en toe ook lekker buiten. Je zit niet achter een computer heel de dag. Ja, ja. Wil je ook van schilderen je werk maken? Ja, het liefst zou ik natuurlijk wel ervan kunnen leven. Maar het is natuurlijk een moeilijk beroep. En ja, ik ben nog jong en ik kan nog groeien. Maar de kans achter klein dat het gaat lukken. Maar ik zou het wel heel gaaf vinden. Ja. Hoe vind je het dat je werk is vertoond in het Rijksmuseum? Ja, dat was heel bijzonder. Ja, het was natuurlijk een hele grote tentoonstelling, dus ik ging er niet rang 1, maar toch, we hebben er wel een leuk dagje van gemaakt. En dan loop je daar en dan kijk je eerst naar je eigen werk en daarna loop je naar een andere zaal en dan hangt er een Rembrandt. Dus dat is wel, dat is wel bizar eigenlijk. Dus ja, het is dat ik de foto's heb, want soms voelt het alsof ik het gedroomd heb of zo. Ja. En wat vond je aan meedoen aan project Rembrandt het leukst? Wat ik het leukste vond. Ik denk sowieso dat je op plekken komt waar je anders niet zo vaak komt. Of tenminste, bijvoorbeeld op de Eregalerij die asperges tekenen. Gewoon met je nasluitingstijd. Alles is voor jou en je medekandidaten zo ingericht. Dat vond ik heel leuk. En gewoon de wedstrijd en eigenlijk alles, ja. Moeilijk. En in wie zijn voetsporen wil je treden? Misschien van Reping dan, hè? Nee, voetsporen, ja. Ik weet niet. Ik denk dat ik mijn eigen pad gewoon lekker ga. En schildert u alleen of doet u ook nog tekenen of van alle andere dingen? Ik tekenen doe ik meestal als ik geen zin heb om alles overhoop te halen. Want ja, als ik schilder dan is het wel echt alsof het ontploft met verf en alles. Maar, dus ik vind tekenen ook heel leuk. Wat ik het voordeel van tekenen is als ik bijvoorbeeld ergens naartoe moet, een verre reis moet maken met de trein of zo. Dan heb ik gewoon een schetsboekje en dan ben ik lekker aan het schetsen. En ik doe nu ook digitaal veel, dat vind ik ook wel fijn. Ja, dus een beetje van alles. Waarom ben je in de zorg gegaan? Ik ben in de zorg gegaan, omdat ik denk ik toch, je moet ook wel van nature een zorgzaam iemand zijn. Ik vind het werk met de mensen leuk. Baanzekerheid heeft ook wel een rol gespeeld, zeker als ik het wil combineren met de kunst, wat toch een heel erg onzeker bestaan is. De vrijheid die het me biedt, wat we zo net al hebben gezegd, die combinatie van zorg en schilderen, dat is eigenlijk kan je dat met weinig andere beroepen zo hebben, denk ik. Dus ja. Wat vindt u van dat u familie bent van een soort van beroemde kunstenaar, dus Kees van den Burgt? Ja, beroemd. In omstreken misschien. Nou, ik vind het wel op zich het idee dat hij inderdaad zoveel heeft nagelaten. En ik vind het wel leuk. Dankjewel voor dit interview en dat je hier wil zijn. Ja, graag gedaan. Wat leuk. Dank je dat ik er mocht komen. Ja. Bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende video. Doei!